Piketty is de ultieme tegenpool van Wilders en Le Pen en het radicale antwoord op het populisme van die twee rechtspartijen in Europa. He, waar Wilders en Le Pen, die willen zich terugtrekken binnen nationale grenzen. Die willen niks te maken hebben met die grote boze buitenwereld. Wil Piketty juist Europese oplossingen, mondiale oplossingen zelfs. En wil die wereld veranderen. He, dus in die zin is Piketty echt precies het tegenovergestelde van Wilders en Le Pen. En daarmee denk ik erg populair in bepaalde progressieve, linkse, weldenkende kringen. He, hoe je het ook maar wilt noemen. Wat maakt het zo interessant dat Piketty nu elke dag de kranten vult? Ja, ik denk dat hij heeft ergens een gevoelige snaar geraakt. En die gevoelige snaar is dat sinds de crisis uitbrak in 2008... zijn beleidsmakers, politici zijn heel erg bezig geweest met het redden van banken, met begrotingstekorten. Maar niet, zo wordt het in ieder geval gevoeld, met de ondernemers, de man in de straat. He, ze zijn te weinig bezig geweest met de beperkte kredieten voor het midden- en kleinbedrijf, met de oplopende werkloosheid, met de bankiers die werden beloond voor hun slechte gedrag, met belastingontwijking van grote bedrijven. En die frustratie die woekert echt al een tijd als een veenbrand. En af en toe komt die ineens op verschillende plekken naar boven. En Piketty, denk ik, is één zo'n opflakkerende veenbrand, hè, van die frustratie. Dus iedereen die al een hele tijd zich gefrustreerd voelt en niet weet welke kant hij op moet met die frustraties ten aanzien van hoe beleidsmakers en politici reageren op die crisis en alles wat daarna is gekomen, die vinden in Piketty het antwoord, of in ieder geval een middel om zich nou eindelijk te laten horen. En dat verklaart denk ik in belangrijke mate waarom het nu ineens overal is. Kunnen we met zijn boek iets doen in beleid in Nederland? Niet direct, denk ik. Het is met name een set aan vragen dat wordt opgeroepen. En ook niet direct omdat Piketty met name onderzoek doet naar Frankrijk, Verenigde Staten en Groot-Brittannië. En dan een klein beetje Duitsland en Zweden ook, maar dat zijn de grote drie landen. Dus de eerste vraag zal meteen moeten zijn, en je ziet ook dat het CBS daar meteen mee bezig is, WRR is erop gesprongen. Is die inkomens- en vermogensongelijkheid in Nederland nou net zo extreem als in Verenigd Koninkrijk en in de Verenigde Staten, zoals Piketty beweert? En zo ja, is dat een probleem? He, daar kun je natuurlijk meteen allerlei morele discussies over voeren, of dat oneerlijk is of niet, en of je er om die reden wat aan zou moeten doen. Maar als econoom is de veel belangrijkere vraag natuurlijk, leidt zo'n inkomens- en vermogensongelijkheid, als die bestaat, leidt dat tot een minder goed functionerend economisch systeem? En daar zijn links en rechts al wel de nodige dingen over gezegd door economen, maar er is nog geen definitief antwoord op geformuleerd. Het is uiteraard zo dat Piketty, hij zet het stevig aan, hij heeft een hele duidelijke mening, het is een vlammend betoog met grote woorden, maar het is vooral ook in de eerste plaats een heel gedegen wetenschappelijk werk, waar we over kunnen discussiëren. En als wetenschappelijk werk sterk wordt aangezet en oproept tot discussie, is het alleen maar goed. Terwijl nu in de media vaak wordt gedaan of het compleet juist of compleet onjuist moet zijn, denk ik dat als wetenschapper, als wetenschap, als wetenschappelijk boek, is het juist erg goed dat het die discussie oproept. En er zijn heel veel dingen in het boek die Piketty laat zien die helemaal niet ter discussie staan. En dus wat hij ook heel mooi laat zien bijvoorbeeld is hoe de verhouding van dat vermogen in de afgelopen 200-300 jaar is veranderd. En hoe aan het begin van die industriële revolutie verreweg het grootste deel van dat vermogen bestond uit land, uit landbouwgrond. En door die hele industrialisering de waarde, ook het percentage van dat vermogen in het totale vermogen heel sterk is afgenomen. Nou, zo zitten de tal van hele interessante empirische bevindingen in het boek, die het bediscussiëren waard zijn en die het ook het verder onderzoeken waard zijn.